Goedemorgen iedereen, welkom bij weer een nieuwe vlog. Ik ben in Brugge en ik ben niet alleen, want ik mag vandaag fifth wheelen met Nice Family! Ze zijn zo lief dat ik mee mag op een weekendje naar zee met hun. We hadden eigenlijk gewoon een babysitter. Ja. Straks zeggen die tegen mij, let jij op Noah, wij gaan eten met ons twee. Oh ja. Zeggen ze, Alisa, we kunnen dat anders Ik zou dat wel nog doen, ik zou dat niet hebben. Als jullie dat willen vandaag of morgen, als jullie dat vandaag of morgen willen doen. Als ik voor mezelf nog frietjes of zo. Oké, dat is goed. Dus zitten we in de Pijn Quotidien. Hey, kijk hoe mooi het hier is. Wauw. Zo cute. Maar nog net niet zo cute als u allen. Ja. Oké, we zitten ondertussen weer op een terrasje. De Alliceburger en Anastasia is hier ook. Ik ga die schoppen. Anastasia! Maar daar zit René en daar zit Anastasia. En Noah is er ook. Hey Noah! Hey! En we hebben geshopt. Hier is al een kleine sneak peek. En nee, ik heb niet twee van die hoeden. Eén is van Celine. En hier is nog een sneak peek. En we hadden nog een jasje van de H&M. Maar het was er niet, hè, girl? Celine heeft al een hele nieuwe outfit aan, trouwens. Die heb ik ook gekocht. Wat? Ja. Ook een t-shirt. Ja, dat t-shirt heb ik niet gekocht, maar de rok en de blazer wel. Yep. Wij zijn ondertussen aangekomen in Blankenberg. Ik zal wel licht hier eens uitdoen. De kamer van Celine en ik. En ik ben een beetje verkouden geworden. En hier is de Nice Family, hè? Nice Family is hier. Hey. Hey, Nice Family. Hey, Nice Family. Hey, kerstpanty. Dan zijn ik altijd iets moois. Ik ben gewoon naar de modellen. Ja, ben je naar de modellen op tv aan het kijken? Wauw. Mooie meisjes, hè, zeg. Mooie meisjes, hè. Mooi, hè? Ja, hè. Nick heeft frietjes gebracht. Dank u, Nick. En hier is schapen. En de lucht is kei mooi. Look how pretty. De sint is volgens Celine koekjes aan het maken. Ja, dat betekent dat ook de kerstman bijna hier is dan, hè. Woehoe. Jee. Oh, dat kan toch zo goed smaken, hè. Oh, ik ben onscherp. Jij bent onscherp, ik het niet, maar jij. Nu ben je scherp. Smakelijk. En thanks nog eens, hè, dat ik hier mag zijn, hè. You're welcome. Goedemorgen. Nee, weer onnozel aan het doen, hè. Hey. Hey, friend. Chilling? Nick is al naar de bakker geweest en heeft broodjes gehaald. Yummy! Zo is hem zo. Ja, doet hem dat altijd. Elke zondag. Eigenlijk wel. Ja. Ja. Oh ik ja. Ga hier altijd naar de bakker. Ja. Maar ook altijd thuis op zondag. Halen. Ook thuis. Thuis ook. Ja, ik ga nooit iets halen. Ja, ze heeft het getroffen. Ze heeft het getroffen. Nice Family, wat was dat stukje? Wat zei je net? Ik weet niet meer. Wat zei je net? Weet alles zeggen nog eens. Eigenlijk mag ik niet klagen. En niet zeggen, rewind. Ja, Noah. Je hebt het toch getroffen, hè? Met zo'n papa en mama. Hè? Ja. Je kijkt wel, maar ja. Ze komt het erop te hebben. Die denkt, ik heb hier broodjes, daar ga ik voor ze. En we hebben ons klaar gemaakt om te gaan wandelen. En we hebben een strandbarretje of zo, ik weet niet. We gaan zien. Ik heb een Red Bull, dat is nodig, hè. Ik snap niet hoe die twee dat volhouden met een baby. Oh, zo vroeg opstaan. Dat is de tweede dag op rij en dat is nog niet vroeg, maar ja. Ik kan dat niet zo.
We zitten nu in een brasserie, in een wafelbrasserie. Ik heb een wafel met banaan en chocoladesaus. Oké, we hebben ons even omgekleed. En nu gaan we naar een strandbarretje. Hopelijk dat het daar lekker warm is, want ik heb maar een t-shirtje en een topje hier onderaan. Ondertussen zitten we aan een strandbarretje. Hoe noemt het? Geen idee, like beach of zoiets gewoon, denk ik. En Noah zit in de zand. Hij vindt de zand niet zo leuk. Hij vindt de zand niet zo tof, ze. Nee. Die denkt, ik wil niet in de zand met mijn voeten. Denk, oh ja, nog een beetje vrij. Yeah. Dat kijk, hier is een knuffeltje, kijk. En ondertussen zitten we weer op restaurant. Het lijkt echt alsof we niks anders doen of zo. Echt waar. Nee, we hebben gegeten, gewandeld, gechilled en gisteren geshopt. Dus that's it, hè. The good life. The good life. Ik heb tomaat garnaal. Nee, je noemt dat tomaat crevet. Ja. Het kampies. Ziet er wel lekker uit. En Nick heeft lams. En Noah krijgt zelfs een beetje broodjes, ja. Hè? Smakelijk. Smakelijk. We zijn terug op het appartement. We gaan maskertjes doen, hè? Maskers! We hebben onze maskers op, ze. Nice. Nick? Wauw. Ja, echte tijger. Jij? U ziet je niet echt. Nee. Nee. En mijn is hetzelfde als... Die dat vlakte toch niet op? Dat is misschien met mijn baard. Ja, bij ons is dat gek, hè? Ik heb zo'n gevoel dat die bedoeld is voor een baard. Oké, okay, I'm going to bed, hè. Ciao, hè. Sleep tight, parents. Voor de kindjes. Ik al even in bed nu. Ja, een uurtje later gaat Elisa slapen. En mama en papa blijven nog tv kijken. Tot morgen. Goedemorgen. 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 Daar zijn we weer. We hebben weer broodjes, want Nick is weer naar de bakker geweest. Ja. Wat een man, wat een man. Ja. Nee, dat is lief. En als we gegeten hebben, dan gaan we alles opruimen. En dan gaan we to house. To house. To house, Noah. Ja, jawohl. Jawohl, Noah. To Ellie. En Milk's car. Milk's car. Milk's car en to Ellie. Ja, die denkt van zijn eigen, oké. En de eerste stop, als we terug van zee zijn, snelle soepje bij paal 26, hè. Onze vaste stek. En dan gaan we werken. Oké, ik ga even de vlog afsluiten via mijn computer. Via, hoe noemt dat? Fotoboot. Ik heb echt al jaren niet meer gebruikt trouwens. Hopelijk vonden jullie het een leuke vlog. Doe zeker thumbs up. Laat ook een leuke comment na. En wij zien jullie snel weer.